Het is begonnen omdat ik lichamelijk niet zoveel meer kon. Ja, ik mocht in ieder geval een aantal maanden niet werken van de dokter. Nee, dat vond ik een van de moeilijkste dingen in de hele wereld. Gewoon zitten en niks doen. Dus ik zocht iets om te doen. Ik heb een paar workshops gevolgd bij iemand en daarna dacht ik, dit is wel leuk om te doen. Je kan ervoor aan tafel zitten, het is niet zwaar. Nou, ik ben een workshop gaan doen bij iemand die bloemetjes en plantjes maakte. En die mevrouw ging verhuizen en die vroeg of ik zin had om het concept over te nemen. Het concept is werken met papier, om met papier en bloemendraad bloemetjes en plantjes in miniatuur te maken. Waar ben je nou met dwaande? Ik ben nu bezig met het maken van een ontwerp van de Helleborus-plant. En hoe ben je op dat idee gekomen? Ik heb zelf hier in de tuin mooie Helleborussen staan. En er was een mevrouw die wilde graag een bloembak hebben met winterkleur. Mensen kopen een pakketje. En in dat pakketje zitten alle onderdelen en een goede handleiding, zodat ze daarmee aan de gang kunnen en dan uiteindelijk ook bloemetjes en plantjes kunnen maken. Voor wat voor doelgroep, voor wat voor mensen is dit? Nou, dat zijn mensen die of een volwassen poppenhuis hebben, dus een poppenhuis voor volwassenen. En die daarbij dan of een tuintje hebben of achter de geraniums, een poppetje achter de geraniums willen zetten. Het is absoluut geen kinderspeelgoed, absoluut niet. Is het net een ontzettend priegelwerk? Ja, dat zegt iedereen. En het grappige is, als je mensen uitnodigt om een keer een workshop te komen doen bij je, dan zeggen ze, ja, het is wel priegelen, maar wat je meeneemt naar huis is gewoon erg mooi. Dus daar gaan we gewoon mee door. En hoeveel uren daar ben je hier met dwaande? Ongeveer doe ik hier een uur of 2 mee werken, want daarna willen mijn ogen niet meer. Ik heb deze hobby een x-aantal jaar met mijn man samen gedaan. Dat mijn man maakte de huizen en de winkels en ik maakte dus een x-aantal planten en bloemetjes. En de meubels en dergelijke, die kochten we gewoon. Nu doe ik het niet meer, want mijn man is er niet meer, die is overleden. Dus ik hou me liever bij mijn bloemetjes en plantjes. En wat ik nog heb aan meubilair en materiaal en huizen, dat verkoop ik nog wel via de website. Ik blijf zeggen, ik vind het leuk, het houdt me van de straat. Ik hou structuur in mijn dag, want dat is heel belangrijk. Zeker als je alleen achterblijft. Dan is de verleiding zeker in het begin heel groot om het dekbed over je kop te trekken. Op deze manier heb ik wat te doen. Ik moet ook overdag gewoon op de computer kijken of er bestellingen zijn. Als er bestellingen zijn, dan moet ik ze klaarmaken. Ik moet ze inpakken, ik moet versturen. Dus ik heb gewoon structuur in mijn dagen en dat vind ik heel plezierig. En je bent ook nog mooie dingen aan het creëren. Ja. En dat is het allerleukste onderdeel. Maar vergis je niet, dat duurt weken voordat ik zover ben.